Ik las dat de vissers van San Juan gewoon weer terugkomen dit jaar. Ja, en wij zijn terug in de originele samenstelling van jaren geleden. En ook zijn we gelijk inderdaad begonnen met een oude hit weer in een nieuw jasje te steken. Dat klopt. Vissers van San Juan, ja. Ja, we kennen elkaar natuurlijk al. Maar we hebben al die jaren dat we niet met elkaar zongen, is er ook weinig tot geen contact geweest. Dus we zijn eigenlijk via Giel Montagne, de grote man van Losse Groeven en Volle Toeren ooit. Die heeft ons eigenlijk weer met elkaar in contact gebracht. Dus, Nou, hij heeft me gebeld en gezegd van ik heb een eigen radioprogramma in Amsterdam. Ik zeg dat is prima. Hij zei weer een keer komen, ik zeg is goed. En daar opperde hij van god, is het niet voor jou om weer met Frank te gaan zingen? Ik zeg ja, over alles kan gepraat worden. Ja toch? En na zoveel jaar, nou het is gewoon tof, het is alsof ik nooit weg ben geweest. Maar ik wil even erbij vermelden dat ik heel graag mijn dank uit wil spreken aan mijn voorgangsters, Marianne en Karen. Toi toi, dankjewel. Wat zijn zij tegenwoordig gaan doen? Nou, die zijn allebei actief. Van Marjan weet ik dat ze druk bezig is als Marjan Berger, solo. En Karen zal ook de nodige solo-activiteiten wel doen. Maar ja, dat contact is natuurlijk niet meer zoals nu met Mirella. Maar de bedoeling is wel dat we in de loop van dit jaar nog een nieuwe single uitbrengen. Echt met een nieuw nummer. Dus dit is een opstapje zeg maar eigenlijk. We zitten bij Berg Music die onze platen produceren. Samen met DJ Goldfinger is onze producer. En daar gaan we straks weer mee om de tafel om nummers uit te zoeken. En om ook opnieuw materiaal te zoeken. En dan in de loop van het jaar, het najaar, zal er nog wel een single met een echt gloednieuw nummer uitkomen. Dat is wel de bedoeling. En dan hopelijk ook ooit een nieuw album, ja. Nederland houdt van Oranje, dus wij houden er ook van. En ik vind het gewoon hartstikke goed dat ze in het publieke bestel komen. Nog even zorgen dat we genoeg leden hebben, denk ik. En dan gaat dat best lukken. Dus ik wens TV Oranje hartstikke veel succes.